starten. Ze zijn nog niet klaar. Wacht even. Ja, ze zitten wat wel. Dames en heren, hier voor u staan de Koëlemoëters uit Maasbree. En we gaan, als technisch met te zeggen, dat Nee, sorry, ja, het filmpje van de Koëlemoëters. Dames en heren, dames en heren. Se me quitó el pinche sueño.